Welkom vanuit het dorp dat misschien wel een kidsclub had met de mooiste namen van Friesland. Spui in de wand. En dat net alleen nog. Zo heb ik nog eens een keer een biljetvereniging, een damclub, een toneelvereniging. Wat had Hartwerd eens net? Dit is Simmer in Friesland vanuit Hartwerd. Als er een man is in Hartwerd die het wat zezen kan hoe dit mooie Lietse dorp, dan is het Auke Bloemhof wel. Hij went het al zijn hele leven lang hier in het dorp. Bloemhof, wat is Hartwerd voor dorp? Hartwerd is een prachtig terpdorp midden in de Friese Groeide. Liets, 120 inwoners, maar een geweldige, rijke historie. Wat heb je nou weer mijn naam? Wat is dit? Dit is vonden mij in de tuin in 2006. Dit ben bonken en waarschijnlijk heeft je hier op reden. Maar ik ben bij Gauke Boord van West, van het Rederijkmuseum, en die zei, dit heeft ze gebruikt als glieden. Dat zegt genoeg hoe de geschiedenis van dit rijke dorp. Want die gaat heel veel waarom, had je het, hè? Dit gaat waarom tot 600 van Christus. Toen hij hier 4 sikkels vond, de bewerking ze het lang mooi. En de toekomst, hoe ziet die eruit? Want ik bedoel, er is het volle meer te beschermen in het dorp, hè? Hier is volle meer te beschermen in dit dorp. Maar de toekomst is, vind ik, wij leven hier vrij en blij. Nou, daar wil ik wat voor zien. Oké. Het lijkt wel feest in het dorp, Bloemhof. Ja, al die vlagen. Het is hier echt feest, Timo, hè, dat je hier binnen. Ja, dat vinden wij geweldig, dat je hem eens op elkaar zetten. Ja, dat vind je alleen maar mooi. Zelfs hier op een klokkenstoel een vlagen. Ja, wat is hier een klokkenstoel? Dit is geen klokkenstoel, dit is een klokhuis. Wat is het verschil dan? Het gebouw. Oh, dit is oors. Ja, zeker. Dit is gebouwd op klippen. En een klokkenstoel is vaak van hout gebouwd. Bijzonder, want daar ben er net een soort van in Friesland ook. Nee, dat bent waar. Zat ik weer in Hernaat en in Hartwerd. Oké, hoe lang zit deze er al? Hij is van 18 zomer. We hebben eerst een kerkenhand, die is ik in 1100 oprichten. En die is in 1971 die sluiten. En oudbrutsen. En toen heeft hij hier een schofke lange toerhand en die is in 18 zomer oudbrutsen. En daarna hebben wij dus een klokhuis. Je bent wel rijkelijk bedeeld met je moen hier in Hartwerd, hè? Ja, we hebben 2 molens. Een spinnenkopmolen, de oerkleestermolen die krek gerestaureerd is. En we hebben een oude Amerikaanse wienmotor. Ah. Je neemt al de kleester. En zelfs een museum. Ja, we hebben zelf een museum, daar hebben we nou op bouw. Ja, dat hier ik dus nooit tocht. Dat er dus een museum hier in Hartwerd zit zo. Nee, dat kan ik begrijpen. Maar we hebben er een. Wat is dit? Dit is een Lieds museum en hier zit het voormalig klooster. Een maquette van al de kloosteren. Sasseergetruud. Sasseergetruud. Dit is dus een oerbleeuwse van wat eer en kloosterwest had. Ja, dit is een van de kloostermoppen, die zie je in de groenvond. Er zijn nog schade dingen, dakpannen, tegels en meer van dat soort dingen. Maar dat is hier van de oerbleeuwse. Ja, en dat al hier in jouw Hartwerd. Al hier in mijn Hartwerd. Ja, uw Hartwerd. Dat vind je dus mooi. Dat vind ik mooi, vind ik bijzonder. Ken je trouwens een beetje Fries Damje? Ik ken Fries Dame. Mijn huid weer ooit de oprichter van de Damclub. Ah, sure. Mijn jongens zitten bij Dant, maar ik ben zelf geen vervent Dame. Nee. Tegen Kooistra wel, hè? Dat is hier de Dame. Dat is de Fries Dammer. Ja. Tegen taak voor jouw uitlees, Bloemhof. Collega Johanna Brinkman, die zeer heen bij hem, bij Tegen Kooistra. Ja, ik ben helemaal gek van het spul. Kunnen jou de verwekkermaatje? Ja, dat is misschien een beetje oerdreun, wekkermaatje, maar ik word er misschien wel eens wekker van. Dan meldt het nou wel in de kop om. En dan denk ik, ja, wat heb ik eigenlijk verkeerd in? Of ja,
wat heb ik een prachtig wond. Hè? Dat heeft ik. Ik ben dan 18 keer kampioen geweest. Maar de eerste keer, dat is daartussen stiest, dat is prachtig. Dan heb ik 8 houtjes en 1 wit. Maar nu kist ik op andere manieren slaan. Wist je goed op matmarij? Die, ja. Daarheen, nee. Altijd de rug door. Dat is de rug door. Ja. Dus met Friesdam kist eigenlijk binnen volle meer mogelijkheden om te slaan. Nou, dat is eigenlijk wel een beetje het moeilijke van het Friesdam. Al jijder, je ook wel lezen om band hier in Hartwerd. Ja, dat is prachtig, want band die had het altijd examen in de gaten. En wat mij altijd wel opvalt, is band ondam zegt, ze worden rijstiger. Hier om de Kleesterwei wonen Jan en Sijke Bauma. Ze zijn de oudste inwoners van het dorp en wij maken even bij ze op bezieten. Goedemorgen. Nou, goedemorgen. Jan en Sijke Bauma. Ja, jij? Ja, goedemorgen. Mag we er even in komen? Ja, jij, kom maar verder. Nou weet ik dat ze sportief zijn in Hartwerd. Met het Friesdamjen, met het keetsen, met het biljet. Maar hier hing het toch wel iets heel bijzonders. Want kun je vertellen wat hier hing het? Nou, ze zijn alle 3 Verenigde toch? Maar die ene is van het rennen, en de andere is van het fietsen, en de andere is van het rijden. Maar jou winnen er dus in 63 al bij, in 56 weer je er al bij. Ja. Jo hebben we 4 Ja. alweer toch erin. Ja. En Jo? 2. 2. En dan ook nog eens een keer op de fiets en kuieriet. Ja. Ja. Dat verzin het inderdaad, zo'n brevet. Ja. Je had er in 84 wel verstreden, man, Chuck wel. Ja, ja wist. Dit ben jou, hè? Hier op deze foto. Ja. Dat weer, ja, ik ben in Kemswerd ben ik vallen en ik gat in Holle. En daar hebben ze dat even nooit. En daar kreeg ik een grote plakkaten op. Dat mocht net koud worden. Nou ja, zo ben ik teruggereden. En je had hellen. En ik had hellen, ja. Heel mooi tocht. Ja, de onkomst weer prachtig. Ja. We kwamen thuis en dan hong de vlaag uit. Nou, kom ik haast je eentje in Hartwerd die het net Friesdamje ken. Jo, ben ik al een skofgelid, had ik begrepen, toch? Ik ben al 20 jaar lid van de Damclub Hartwerd. Ja. Hoe lang ben je al bij me, hoor? Nou, Jen zegt hier ben we nou bij elkaar, nee, veel langer. En 4 jaar verkering had. Tje. Nou, Je hebt je diamanten hou ik al aan. dat is voorzichtig hier. Ja, dat hebben we hand. En daar hebben we feest van hand. Heel Hartwerd op een koffie. Ja. Sjug er eens even om. En wat een mooie kaart. Van je 60 jaar gauwelijk. Ja. Ja. Hart verwarmend Hartwerd, zeg ik dan. Hartwerd, mag ik zeggen. Ja, Hartwerd. Prachtig. Dit wie zien we in Friesland vanuit het gastvrije Hartwerd. Morgen, dan ben we er weer. Dat zien we in Boetenpost. Ziet u nog één zaak te dwaan? Want het is hartstikke simmer in Friesland, in Hartwerd.